Shalom Israël wereldwijd. Ja. Shalom Israël wereldwijd. Mijn naam is zuster Hanna. Ik hoop alles mijn bekend boem. Ik go boena ngami. Ja. Tide aboskopu disi. Tide aboskopu disi. Ik go abra atite of aboskopu disi no vrees libisma. Maar vrees agad of Israël. Ja. Vrees so agad of Israël. Ja. Omdat de hele hier grondtapu. Dat door vrees bepaalde sma. De libi ano bepaalde sma de libi voor libisma in grond op libi door vrees. Ja. En vrees nou af de wapen, wapen, sa die gebruikt tegen tralibisma in grond tapu. Overheid ik gebruiken, scout ik gebruiken, broko, maakt niet uit pe, na vrees die gebruikt tegen libisma, omdat je saptaki, if once ma e vrede fiu dat je op een soort macht, aan een soort je op die macht die tap as marati. Ja, a moment sa is tap tap once ma e vrede fiu dat je op macht die tap as marati. Van is tap tak te itak so as marat o duso. Ja, maar we no mag vrees libisma. Ja, we no mag vrees. So once ma mag vrees je dat na God of Israël. Ja, na so se mag vrezen. Omdat na enwa aba machti voor kiri you. Na enwa aba machti van takte God don ti de tamari ine wiki moro. Of tamati God don kan de ine shimoro ino matak moro of soort siki kontek na aba machti. Maar libisma no aba machti dati. Dus daarom ik ino mag vrede wan libisma. Dat I Adam lek you, sa nutteloos lek you. Want if you did it de you tron, worm voor. Na woro e nyami, ja, noti moro, je bent niks, nutteloos. En zei de in vrede wan libisma, sa de nutteloos lek you. Nee, je mag vrede libisma. Maar natuurlijk, if je leest de Bijbel, dat je vrede libisma. Ja? If you know ap mo bomba na God of Israël, dat je vrede wel libisma. En a vrees dat hij moest moeten uit jou. Ja? Want if a vrees dat nog moet nono uit jou, luko a her grond op zo terecht a grond op chaos. En na door vrees, om mensen maar den chaos, om mensen maar paniek raak en paniek do bruya sani. En if je vrede, iedereen vrees je libi in vrees je do bruya sani. Bafen je do bruya sani. Omoro we go in a grote verdrukking ja zo, na door vrees om mensen maar o laskwe. Ja? Omoro we go dichtbij, uno sap op de oude, maar we sap tak na chaos eko mit libisma. Ja? Omoro we go, na so chaos, na so vrees. O mensen maar o laskwe door vrees dat go do bruya sani. Ja? Dus daarom ben ik in abuan bandanga God of Israël, dat die abuan bandanga dat je no ma vrees libisma, maar if de wan bedreig je, de wan kier je no vrees ting. Ja? De eerste Bijbeltekst zou we lezen na Prediker 12, vers 13. Van alles wat gehoord is het einde van de zaak. Vrees God en houd zijn geboden, want dit betaamt alle mensen. Dus ataki voor alle sansa iere. Alle sansa smautaki weet ik veel. Ook kan je vertellen men verhaal voor de Bijbel. Maar ataks alle sansa iere fi samenvat alle aheerber Bijbel. Na vrees eng dat je hoort in geboden. Dat awanif alla libisma. Ano de Joden walik van de takin de zonde de Junei alla libisma in de Joden na blakama. De Joden na gewoon simpelweg moaf de stam voor Israël. Ja? Ano alla de Israëlieten na Joden. Oké? Dus vrees door te pas te je hoort garo geboden dat je vreezing. If in vreezing you know hoor in geboden. Ja? Ik kan tak van nee, in mijn vrees gar want meer van oh mijn vrees gar, mijn vrees. Oh. Nee. Ano nanga you mo foma, maar im sorry nanga you daden. En dat attack if je hoor in geboden dat je vreezing. Omdat de sansa schreef in een geboden nanga en werd de sandat na sanisa e kiri you. De sandat na zondu. De sandat na zondu drape. Ja? Dus maar te isaben, je leest de Bijbel, je bij je hoor in geboden dat je tak je vrede vindt. En inderdaad je vrees. If je bribi in de Bijbel die zie. Je vrede legisma.
Je vrede voor bedreigd raam. Je vrede voor kiri, je vrede voor voer. Zelf voor 1 cent, je vrede voor voer. Want je sapt dat if je voer aan 1 cent drape. A engel sa EDCU kan nak je kiri. A kan kiri binnen seconde. Dat die abba vrees die agad of Israël. Dat overal bij je kan je let op tap je schrijven. No was maar no perfect, maar je let echt op tap je schrijven. En je leest die boek. En fos i preki wansani, je check en luku. Je no go tek wansani tras maar klakkeloos over. Je leest en boek, dat je check en fos i preki in. Want if je preki fout, je kan nak je kiri ook toe. Maar tegenwoordig garo e laten toe. Omdat apot ataki atarwe nanga onkruid. Christus prani a boom, a tarwo to a prani, satan ko apot onkruid. Hij liefde met de groot samen, daarom ben ik mens, maar ik ben valse profeten, valse leer. Hij liefde gewoon, maar bafen, dat een beetje onderscheid. Ja, dus mensen in vrees aan God of Israël, dat je hoort in geboden. Dat je hoort in geboden, je vrezen. Dat je wijsheid, kennis naar verstaan, op je verstaan, je leest de Bijbel, je begrijpt de Bijbel. Ja, de Bijbelboek die zie. Als je die vlees, te isaba God of Israël, uno sap alama ap chumasagi uno ja, te you sabing. Mensen, je des ook, mino sabier, mino malegi uit, maar ja, ze moet denken van, als het Adamo die zie, hij moest veel lauw. Nee hoor, de ine ap vrees gilibis mij na grond ap, dit is mij schilek lauw man. Omdat alle libis mij door vrees, vooral in de religie, door vrees de drape, de saptaki je a waarheid, maar door vrees de ap vrees die a pastoor, die ap vrees die familie, van mi saptaki a zuster die zit a waarheid. Maar if mi tak zo wansani, of mi familie jere, of mi zuster fukerk, of mi brada fukerk jere, dan go konkrumi na a pastoor. De pastoor oppot mi uit a kerk, of do liep mi in de steek. Door vrees, sma, horis ma ondroding. Ja, want if ons ma saptak je vrees en de abuam machti tapiu, maar mi wan tegi you. Moto uit a machti dati, moto uit a vloek dati. Draai go na God of Israël. Dat te ileer shabe dat in vrees no one libisma. If a betekent dat in dede, in dat je dede gi en, maar in vrees no one libisma. Ja, a vers samo lezen. Waar is het? Schoon. 10. Matthäus 10. Niet vrezen. Zat aquí. Waar ben ik? Gij zult ook het zaden. Het is geen. Vers 28. En vrees niet voor degenen die het lichaam doden en de ziel niet kunnen doden, maar vrees veel meer hem die beide ziel en lichaam kan verderven in de hel. Dus ja, zo uitaki, je no mag vrezen walibis, maar sa kan kier ja, vrees die a God of Israël, sa kan kier ay laten tutak you dede, dat dag des oordeel, dat je oppo you baka, dat je bonki go ina faya. Na imus vreesgi, je no mag vreesgi no alibisma, sa nutteloos lek you, sa bedreig je na woorden. Pastoro tegen van ja, if itak dat ete, word je eruit gegooid. Of if inoman die alleen lek hoor je niet bij ons. Nee, te je vrees a God of Israël, hij denanga you en dat nou een belofte sa ameki. Ataki, if je doet sa miwani, you feyanti etro mi feyanti, mi denanga you tenanga tego, mi is een heilige geest die hij denanga you. Te je moet uit you osso en te je kom baka overal een heilige geest die hij denanga you. You na feti, mi feti giyu, ja? Maar in sa God of Israël, ja? En te abe mag nu even 100 maar tegen you. Je doet sa you moest doen. Die bis maar no man vrees, die bis maar no man doe you next. Die bis maar no man make you vrede. Ja, maar in sabbat God of Israël voorzien. Want if je nou saben dat je vrede libisma, dat je potie schreef in slavernij, in een geestelijk slavernij, je potie schreef in zee. Maar te je lezen je boeken. En maar sambaka omenisma ik een keer lezen de Bijbel. En te je lezen je Bijbel, je pastor abi machtig op je. En a gebruik a vrees dat tegen je. Omdat je ne lezen je Bijbel. Omdat je als je ja, minus van me leg je uit. Ja, minus ja, ja, kota ik een slaaf bijvoorbeeld. Nou, ik een slaaf een voorbeeld, ja, een slaaf.
Na wan slaaf. If je no takso, dat op zijn aan jou. Maar als je God vreest, maakt niet uit if me moest dede, dat me dede. Maar me no maar stop, tijd, doe sangaro tijd me doen. Dat neemt sa ja zo. En nanga woorden schrijft toe. Trouwens maar de kon nanga wapen met woorden. Maar zelf dat ook niet. Dat niet na de roko schrijf je. So manuma bedrijf me nanga mofo. So manuma make me vrede nanga emofo. Na gado, a God of Israel wami abi frisgi. En geen anolibisma, meneer vreeslibisma. Daarom ik meneer sukusma ook toe. Ja, want gado tak om de wijs. Maar de ade sofara, ade ifade tak mim dede. Dam dede ja evangelie voor a God of mi Israel. Mi gado a God of Israel. Maar mi no ma stop preki. Mi no ma stop taken. Handeling 5, vers 29. Maar Petrus en de apostelen antwoordden en zeiden: men moet God meer gehoorzamen zijn dan de mensen. Petrus taki, na de apostelen, taki, wie moest gehoorzaam libisma, wie moest gehoorzaam aan God of Israël, moro libisma. We zeiden ataki omdat libisma no abi machti tapiu, libisma negi yu libi. Libisma no magi alibiftego, maar na God of Israël abi machti tapiu. Na God of Israël e bepaal efitego sribiye wiki of ine wiki. Libisma no aba machti dati tapiu. Na God of Israël e sorgo tak yu e nyang, yu e weri krosi, e abuan dak boven je hoofd. Na en yu wijsheid, kennis na verstaan. Na e opo yu ay tak ino, tak i kanshi, met je taki, e adem, e waka, na e aba machti voor odu asandati. Ja, dus daarom in gehoorzaming. Je nam gehoorzaam alibisma san de lekju, san nutteloos lekju. If ano gado oppo in, ano ma oppo. Want dan gado Israël schreef in Psalm 939 schreef van if a oppo fosi op asaptak yo oppo alasan saye do asaptak ye doing. If atak ine oppo jati de mor ifelam you is don rap ine oppo. Saide im go vrees wan libis maar sano ap machti, sano ap niet eens machti voor een eigen libi. En machti voor een beweeg en voetu, ano ap machti over een lichaam. Je mag vrees wan libis maar vrees a God of Israël. En dat na hori en geboren na een wette dai libi. Dan bek pastor ko tegi you inom hori en geboren na een wette. Taki de yo hori yo go na hel van ya opo abuko de lezen. Zusters, opo abuko de lezen sananga brada. Dan bek pastor make you vrede. Ja, maar tegenwoordig, nadat de pastor de loopt aan macht, de loopt tesma aanbetting, de negeven, maar de loopt tesma aanbetting. O meni pastor nadat de wani, je moet aanbetting, je moet wakabakading. Ja, maar aanbid a God of Israël. Want if je vrees libisma, no, ja, zo gewoon door woorden je vrees libisma, dan ga je met umoro we go dichtbij in een grote verdrukking. Want in een grote verdrukking aan de woorden. Ano nanga woorden dat we do bedreig je, maar nanga materialen, martelkamer, do onthoofd je, do bro je om een soort wicked sani. Dat if ino leert vrees a God of Israël, you know making. Maakt niet uit if Isababu cursief of openbaar voor vanaf Genesis tot openbaring. You know overleving. Maar tego dat ik knap in de rij en luko van de mishandel van trasisa of van trabrara. Dat direct je sakayu kini van me aanbid a beest. Je probeert voor overleven, je probeert voor nyang, je probeert voor kringkrosi, oso. Ja? Matthew e bigilerik ba voor vrees a God of Israël, dat in mijn vrees libisma, dat maakt niet uit, soortu verschrikkelijke sani e wacht die drape. Je nee vrees. If am de tak in dede voor evangelie voor God of Israël, dat je e dede. Het is op dat akawiki je baka. Maar je mag vrees libisma, sano abi macht niet eens over inschrijven. In vrees a God of Israël. En vrezen dat je hoort in geboren nanga en wet. En dat je doet dat je dat al bescherm je. Al de nanga juf, de nanga tego, de adefi door of je dedegwe. Maar te a opo je baka je vena tego libi. Ja, dus vrees a God of Israël. Draai je libi, vrezen, dat je hoort in geboren. If je zoon doet, draai je libi, vrezen dat je koning, dat al bescherm je. Maakt niet uitstaan, je maakt mee, al bescherm je, ja. Oké, dat bij de aboskopo, mi hoop je ontvangen. Dan ben je alles, maar one blessie. Een blessie day. Shalom.